Met deze kleine krachtpatser kan je echt zoveel. Je kan er zelfs stickers mee maken. En dat gaan we vandaag doen. Ik laat je in Design Space zien hoe ik gewoon stickers even snel pak. Hoe je die mooi qua kleur kan synchroniseren. En vervolgens gaan we ze tekenen en printen. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief en ik vind het ontzettend leuk om op mijn kanaal op dit moment voornamelijk jou te laten zien wat je allemaal kan doen met deze kleine krachtpatser. Het zou fijn zijn als je even op liken drukt en abonneren. Wil je nog iets zien of heb je een reactie? Denk je van nou, zo kan het misschien ook. Wil je iets anders zien? Laat het dan even weten. Tips en tops zijn altijd welkom. In Design Space koos ik 2 afbeeldingen. En dan zie je een uitroeptekentje staan, want de pen die tekende was niet de pen die ik had. Dus dat heb ik even aangepast, zodat ik er met een pen werd getekend die ik wel heb. Dit moest ik overigens bij heel veel afbeeldingen doen. Dus dan ging ik dat daar zo doen. Vervolgens heb ik gewoon heel veel afbeeldingen opgezocht, door bij afbeeldingen telkens een ander plaatje uit te kiezen. En zoals je ziet heb ik aan de zijkant aanstaan snijden en tekenen. Dan kan je rechts kiezen voor het kopje synchroniseren en daar kan je een plaatje vastpakken wat op een andere kleur zit en het vervolgens naar een andere kleur slepen, zoals je ziet dat ik hier doe. En zo heb ik een beetje gezorgd dat alles een beetje dezelfde kleur had, want ik wilde gewoon maar 2 stickervellen gebruiken dit keer. Je kunt het natuurlijk ook op een andere manier kiezen. Het is maar net wat jij fijn vindt. Vervolgens heb ik de plaatjes kleiner gemaakt, zodat het ook mooie kleine stickers zouden worden. Ik heb ze goed verdeeld over de mat voordat ik ging snijden en tekenen, zodat het zo min mogelijk van mijn papier verbruikt werd. Dan heb ik bij Blader door alle materialen gekozen voor Smart Paper stickerkarton en ben ik gaan tekenen en snijden. Het fijne hieraan is dat het al smart material is en al het smart material heeft geen mat nodig. Ik heb even 2 kleuren gedaan omdat het best wel een grote stickervel is. Er zitten hier 10 vellen in. Zo. Als je dit met een mesje openmaakt, doe het voorzichtig. Anders verpest je natuurlijk je velletjes al gelijk. Kleine stickervellen van Cricut. Je ziet ook de pijl met hoe je hem erin moet stoppen. En op de voorkant zie je eigenlijk welke kleuren ik heb gekozen. Je hebt er veel meer. Ik ga beginnen met deze roze. Kijk even naar de pijl. En als eerste moet ik de pen laden. En zo ging de machine aan de slag voor mij om te tekenen en te snijden. En zat ik eigenlijk gewoon een boek te lezen ondertussen. Lekker makkelijk. En zo maak je dus heel makkelijk en simpel een paar hele leuke stickers. Wat ik hier over heb, kan ik altijd nog even op een mat plakken. Kijk, je pakt ze er zo af. Het is ook best wel dikke, het is dikke kwaliteit. Ze zijn allemaal getekend, gesneden. En als je natuurlijk meer kleuren hebt, dan kan je natuurlijk veel makkelijker allemaal verschillende kleurtjes ook gebruiken. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. En tot de volgende keer.